Robby dos Santos, eigenaar van Robby's Lottery, is maandagochtend opgepakt op Sint Maarten. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op oud-politicus Helmin Wiels in 2013. Dos Santos is al langer verdacht in de zaak. In augustus werd de halfbroer van Dos Santos, oud-minister van Financiën George Jamaluddin, veroordeeld in dezelfde zaak. Hij kreeg 28 jaar gevangenisstraf voor betrokkenheid bij de moord op Wiels. De politie heeft dit weekend een 22-jarige Venezolaanse man neergeschoten en gearresteerd. De man schoot zaterdagochtend meerdere keren in de lucht op de Cubaweg. Later op de avond werd hij door de politie in zijn auto gezien. Hij reed daarop hard in op een agent en wist te ontsnappen. Daarop vond er een achtervolging plaats. Ter hoogte van de San Mateo-weg arresteerde de politie de man. Er gaat een audit plaatsvinden bij het ABC-busbedrijf. Het bedrijf zal financieel en organisatorisch worden doorgelicht. Dat is op verzoek van de werknemers en de vakbonden. Die hadden laten weten bezorgd te zijn over de situatie bij het bedrijf. Sinds 9 september rijden de chauffeurs ook niet meer in uniform om aan te geven dat er iets mis is in hun ogen bij ABC Busbedrijf. Op de Crakasbayweg heeft afgelopen zaterdag een grote verkeerscontrole plaatsgevonden. Chauffeurs van 122 auto's zijn gecontroleerd. In totaal 36 processen verbaal zijn uitgeschreven, onder meer voor rondrijden zonder geldig rijbewijs. 2 mannen werden aangehouden omdat ze te veel gedronken hadden. Onder hen was een marinier. Hij is aangehouden door leden van de Koninklijke Marechaussee. Sinterklaas kreeg zaterdag op Curaçao een feestelijk onthaal van heel veel kinderen. De demonstratie die ook plaatsvond tegen Sint en zijn Pieten is verder rustig verlopen. Na aankomst in de haven liep de stoet naar het Brionplein. Daar hadden heel veel kinderen zich verzameld. Ook stonden enkele tientallen demonstranten met spandoeken en actieborden. Maar de sfeer bleef rustig. Wel is er door de organisatie aangifte gedaan van bedreiging via sociale media. Op Sint Maarten wordt morgenochtend een nieuwe regering beëdigd. Het gaat om een interim kabinet onder leiding van Silveria Jacobs. De oud-minister van Onderwijs was aangesteld als formateur. Ze gaat nu een regering leiden met steun van de partijen National Alliance, USP en 2 onafhankelijke parlementariërs. Op 9 januari volgend jaar zijn er echter alweer nieuwe verkiezingen op Sint Maarten, dus het is de vraag hoe lang de regering kan blijven zitten. De Curaçaose voetballer Sontje Hansen is met 6 treffers topscorer geworden van het WK onder 17. De Ajaxiet kreeg de daarbij behorende gouden schoen gisteren uit handen van oud-voetballer Ronaldo. Brazilië won het toernooi. Nederland verloor dit weekend de wedstrijd om de 3e en 4e plaats van Frankrijk.